Als ik ooit een vreemde titel heb gehoord, dan krijg je het nu wel, want hier snap ik niks van. Maar ik laat het me geen uitleggen. Uit heel komt door Hugo Luyten en de Heel der Rode Prinsen. Dag Hugo, kom maar aan deze kant staan. Wat is dit nu voor iets stoms? Ja, stom is het wel een beetje, dat moet je gelegen hebben. Maar dat is het vastelovend vuur? Dat is het vastelovend vuur, ja. Maar wie krijgt toen in een hering aan het fluiten? Ja, daar zijn we zelf ook nog op aan het wachten, maar het moet nog gebeuren. Het is als gewoon zich, moet dat fluiten. Bloed, een hond kan zijn peutje laten geven, een kat kan ze misschien nog laten mouwen, maar een hering laten fluiten. De hering moet fluiten. En heel druchtig op hen. Ik hoop het. Ja, ik hoop dat ze een sterke rug hebben, maar... Voor zullen zien of Limburg die ook op hen druk. Deze zaal in ieder geval wel. Hugo Luyten en de hele Oud-Prinsen uit heel van de gangmakers natuurlijk. Met een liedje De Fluitende Nering. Hoor ik hier ringen in hoes, ene hang ik in een keurtje, dan vult hij zich met toes. Lief een drie dag lang verzorgen en dat kracht wordt uit hem goot. Maar dan moet er wel gaan fluiten, ik verlies langzaam de moed. Dat hier dat ding ik geef. Zing veranden nog het slagers, maar ook heb je het niet veel zin. Want waar ik ook probeer, er verzet nog neer een vin. Mijn geduld gaat stilaan op. Het verm stond te kokelen, sting zelfs op mijn kop. Ik kost het wel eens verrekken, dadelijk trek ik flink van leer. En ik kan maar gek te gapen en je zelfs neer eens een ver. Als de asfalt steekt.
Hugo en de oud-prinsen van de gangmakers. Jongens, zorg dat er een fluitje komt, want er werd opgegeten. Mama, wat een spektakel uit heel. Dit was liedje nummer 15. En wat denk ik, zullen we maar beginnen? We hebben 19 winnaars in feite. Laat dat duidelijk zijn. Alle 19 groepen, artiesten die hebben gestaan, die verdienen allemaal de eerste prijs. Maar er kan er maar één, nummer 1 weren. Het liedje uit de België verleert op zijn 19 punten. Verleert ze nummer 15. De fluitende hering kreeg 19 punten en staat er met op 34 punten. Dat kunnen we nog niet... Jawel, dat kreeg je van hoe te zien in de tussenstand. Op 5, ojoj, mijn schoon. Op 4, het jasje van het jaar. Met 29 was 70. Heerlijk, het Limburgs kwartierke en verluipig. Heel de fluitende heerling op 1 met 34 punten. Liedje nummer 12, het jeske van het jaar, 7 punten. Op 5, de vaste lover doet leeuwen. Vlak erachteraan de lesso, het ruiver. Met 57 punten, oi oi mijn schoon. 57 punten de fluitende hering en op 1 verluipig. Wat zegt er, het ligt allemaal nog heel erg dun bij een Joep. Hè? Het is heel erg spannend. Dankjewel, Ruud Stikkelbroek van Horst Gonveer. Helemaal afzakken naar de jury die vertegenwoordigt Maastricht en Mergeland. In Gulpen, in het café, de Zwarte Ruiter, Kelly en Von en Yvonne Schellings. De groeten van ons hier. John Bonnier, kunst u mij horen? Ik huur dich fantastisch. Dan kriegen we aan een... de hoofdjury, want die hebben ook punten gegeven. En Joep, ik mocht dichter voor het woord geven. De fluitende hering moet heel 11 punten. 11 punten voor de fluitende hering. Nummer 16 moet heel 14 punten. Liedje 15, de fluitende hering, 6 punten. 6 punten voor de fluitende hering. Liedje 16, het Limburgs kwartierke, 19 punten. 19 punten voor Paul en Leo. Liedje 17, de laatste 7 punten. 7 punten voor de leiding van Jong Nederland. Liedje 18, Veer Hubbe, de prins in de straat, 18 punten. 18 punten voor Cartouche. En het laatste liedje, nummer 19, Ojoj, mijn schoon, 2 punten. 2 punten voor Ojoj, mijn schoon. Dank je wel, Jeff Bonte. En door met hebben voor alle punten bijeen. Als je goed geteld hebt, weet je het al. Maar we gaan nu kijken, notaris, naar de einduitslag van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours 2005. Op 5 is geëindigd. Op 5 is geëindigd. Kregen we te zien.